Tony, Naoki Hattori in de kolonie. Maar dat duurde maar 3 rondjes. Zijn linkervoorwiel, zijn rechtervoorwiel, allebei wijzen ze een andere kant op. En Naoki Hattori, de Japanse Formule 3 kampioen en Formule 3000 rijder, eindigt in de zandbak. Zo ook zijn stuurwiel. Pedro Chaves kon zich er niet mee kwalificeren, ook Hattori dus niet. Derde, vierde snelste in de voorkwalificatie was deze auto. De Fomet van Gabriele Tarquini. Michele Albereto kwalificeerde zich ook, maar hij was dit keer langzamer dan teamgenoot Alex Caffi. En dat mag toch een verrassing genoemd worden, want meestal was Albereto sneller. Snelste in de voorkwalificatie was Martin Brundle. Met de Brabham V12 was hij maar liefst 1,5 seconde sneller dan wie ook. De naam die we misschien missen is de naam van Mark Blundell. Hij was 5e snelste. Hij had problemen met de Yamaha motor in zijn raceauto en met de Yamaha motor in de auto die als reserveauto gekwalificeerd zou moeten worden. Mark Blundell dus vroegtijdig kan hij zijn overall uittrekken en zijn helm afzetten.